Gezongen. Dus zo belangrijk zijn woorden. Woorden die, die dragen uh, voort. En uh, het is ook heel belangrijk uh, om het juiste woord te gebruiken. Nou, waar we het net ook over hadden: over hoe benader je boze mensen. Hè? Uh, ga je meteen uh, schelden of doe je het op een andere manier? Uh, jij zal er in je programma maken, ook heel veel uh, mee te maken hebben. Het gaat altijd om de taal die ons verbindt. Nou, zitten we hier nu aan het eind van 2022. Een jaar waar nogal het een en ander over te zeggen valt. Ook niet allemaal in positieve zin natuurlijk. Uh, maar ja, wel uh, een jaar waar je woorden aan moet geven. Uh, we hebben een aantal mensen, niet alleen Pierre Carter, andere mensen zijn ons uh, ontvallen. Ook nog op het laatste nippertje zijn er ook nog een paar uh, die, uh, die overleden zijn. Uh, en ik, uh, ik heb in mijn portefeuille, ik heb hier een liedtekst, die heb ik ooit gemaakt, maar ik heb er nog steeds geen lied op gemaakt. En uh, die gaat eigenlijk over afscheid. En dat het gaat dan over een, het afscheid wat mensen kunnen nemen. Maar ook over uh, het afscheid wat we van het jaar uh, moeten nemen. Dus ik wil proberen aan dit ja, ja, gevoel zijn heel woorden te geven. Ja. Uh, en dat gaat als volgt. De oude roeier heeft de stad verlaten. Daar gaat de stijger, het vaste honk. Er fietsen meisjes op de straten, maar het is het water dat nu lonkt. Hij ziet de gevels in dat water. Hij voelt de koelte van een brug. De eenden groeten met gesnater. Hij vaart vooruit, maar kijkt toch terug. Dit is de stad. Dit is zijn leven. Hier was hij lang, het leek maar even. De zon brandt boven alle daken en kan een torenspits al raken, maar is nog lang niet uitgegloeid, zodat de roeier verder roeit. Hij roeit en roeit en roeit en roeit. Hij weet... Zolang er water is, dat er altijd een later is. De oude roeier heeft de stad verlaten en volgt de bocht in de rivier. Tussen de huizen vallen gaten, ach. Hoe vaak roeide hij niet hier een mesthoop en wat boerderijen een landhuis met een bol prieel en weiden om je neer te vliegen. Wie slijpt zijn zeis daarop de deel. Hij maakt zijn slagen steeds verfijnder. Er lijkt geen einde aan de einder. Daar waar het gras net is gemaaid is hij altijd omgedraaid. Nu is hij zo zeer vermoeid. Dat hij gewoon maar verder roeit. Hij roeit en roeit en roeit en roeit. Hij hoopt zolang er water is, dat er altijd een later is. Straks gaat de zon hem achterlaten, tot rode ronde groet gegroeid. Dan zijn de lucht, de velden en het water stilaan in elkaar gevloeid. Dan kijkt hij om en ziet zijn later. Die laatste eindeloze nacht. Hij wordt gedragen door het water, bereikt de zee die hem verwacht. De zee die neemt, de zee die geeft. Die zo vertrouwd is, en zo vreemd, waar alles komt en gaat dat leeft. De zee die geeft, de zee die neemt.